korallen, bellen, rijzee, salie, rijntje, Blomke, Boukje en Yveske en Silke. Daisy, Piet, Glendy en Spidey. Bibi? Waarom dat voor de bocht dan? En hekjes steken. Oh, werkelijk. Puk en Skittle. Oké, daar gaan we. Waar ben je? Ik ben hier. Hallo, Hallo. Mathilde, Silke en de ponies. En jij hebt het. Oh, daar is Joep. Hey Joep. We gaan wat leuks dan. Kom. Dit heeft echt. Daisy. Ja, deze weet ik nog. Ja? Hallo. Oh, wat echt. En eerst Spidey, dan Piet en nou Daisy. En ook Landy. Ja. Wil je van jij met tretje dan? Kom maar, Piet. Oh.
Cookie! Die is wel leuk. We kennen heel veel van deze. Heb ook gezien dat die ballonnetjes. Valt het mooi? Oh, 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 Daisy. Ga ik nou zo leren? Ja. Oh, dat vind ik gemeen. Peach, Glendy en Daisy. Zolang het er maar gas is, vind je het wel best. Hey Spidey. Puck. Bibi. En Skittle. Nou, klaar. Glendy. Bibi. Spidey. Peach. Skittle. Daisy. Hey Daisy. En Puck. That's Boukje. I thought there were only 7, but she's the 8th.
Hey. Duits en Belja. Hey. Kom maar. Dit is Belja en dat is Duits. Ron, kun je me even helpen? Ja. Goed zo. Wie is dat? Dat is Peach. Spidey. Geef maar een bij Peach. Rijn. Ron. Glendy. En Daisy. Je wil even een gek. Ik ga even rollen. Waarom iets pizza? Nou, een beetje makkelijk. 1, 2. Hoppatee. Komen ze dan om me heen? Steen. Dat is de zitten, denk ik. Ja, dat weet ik wel zeker. En de drukste. Ja, Dan vang je een gek net zo makkelijk omheen. dan probeer je maar gewoon. Deze komt. Deze. Rijntje en Boukje. En who is this? It's Blomke. Hey. En Sally. En Bella. Hey. Oh. Cutie. Hallo? Hey. Hier, Rijntje. Oh. Rijntje, smell something. Pellets.
No. Hallo? Loop je? No. Hey, be careful. Hey, Yveske. Boukje. En Belle. Hey. Hey, Yveske. Hey, Yveske. Hallo? Hey. Boukje. Hey, Blomke. Hoi. Belle en Coralle. En Yveske en Rijssie. Hallo? Hey, Blomke.
Dat is Glendy. Hey, Reissie. Hoi. Reissie, jongen. Hey. Hey, Reissie. Hi. Hey, Sally. Hi. Lomke. Belle. Boukje. Coralle. Yveske. Rijntje. En Reissie. Kom maar.